Het nieuwe kabinet is er nog niet. De verwachting is dat het nog even duurt. Maar ik denk dat dit is een proces dat niet door mijn kabinet in gang is gezet. Door het vorige kabinet in gang is gezet. Ik ken al een geschiedenis van 5 jaar volgens mij, als ik me niet vergis. En ik ga ervan uit dat ook een nieuw kabinet dit traject wil doorzetten. De fase waar we nu in zitten is dat de landen van het Koninkrijk en ook Nederland zich moeten uitspreken of wij dit willen. Wat betreft Nederland vinden wij dit een goed plan. Het is aan Aruba om daar een eigen traject in te kiezen. En ik zei al eerder, ik wil er eigenlijk niet intreden. U kunt zich voorstellen dat ik wel de voordelen daarvan zie. Met name voor Aruba als het gaat om de financiering en de rente die dat met zich meebrengt. Ik denk dat het ook een uiting is van een volwassenheid tussen de relatie tussen de landen. Maar nogmaals, het is nu aan Aruba en de echte discussie daarover moet vervolgens worden gevoerd als de landen hun standpunt hebben bepaald.